Dagelijks gebeuren overal in Nederland ongelukken. Achter ieder ongeluk gaan verhalen schuil. Verhalen van mensen die elkaar veelal niet kenden, maar door een noodlottige confrontatie opeens veel met elkaar te maken kregen. De ongelukken zijn waar gebeurd, zorgvuldig gereconstrueerd, en de betrokkenen hebben zo mogelijk meegewerkt aan de reconstructie. Vooral om anderen te laten zien hoe een heleboel leed voorkomen had kunnen worden. Je eigen baas zijn, dat wilde Harm-Jan van der Velde al jaren. Hij begon ooit als leerling slager in de slagerij van zijn vader. En vervolgens keek hij her en der om zoveel mogelijk ervaring op te doen. Door die leergierigheid werd hij een vakman, beroemd en met goud bekroond voor zijn vleeswaren. Eindelijk kon hij zijn droom realiseren. Een eigen zaak in Dronten. Ooit een stad van pioniers. Maar de droom van Harm-Jan van der Velde veranderde van het ene moment op het andere in een nachtmerrie. Twee boeketjes en een koe. Ja. Alsjeblieft. Nou, bedankt. En de koe. Wat is die zwaar? Oh, nee, hij gaat wel. Zeg, veel plezier. Ja. Tot ziens. Toedeloe. Nee, hè. Typisch weer mijn ouders dit. Hoe groter, hoe mooier. Ongelooflijk. Ja, we kunnen moeilijk wegmoffelen, hè. Nou ja, zoek maar een geschikt plaatsje uit daar ergens of zo. Daar, achter de toonbank, ligt een verlengsnoer. Kijk maar even. Ja. Nou ja, het is voor jou, Janneke, natuurlijk het hoogtepunt van de dag. Ja, als Janneke dat ziet, dan gaat ze uit het dak echt. Oh. Ach joh, die mensen die bedoelen het goed. Ze zijn gewoon aap trots. Ietsje minder trots had voor mij ook wel gemogen. Heb je nou toch dit model genomen? Deze die waren toch minder handig met schoonmaken en zo? Ja, maar deze vond Janneke mooi qua vormgeving. Ja, dat praat je dan moeilijk weer uit het hoofd. Hè? Had ze niet al lang terug kunnen zijn? Ah, joh, dat weet je bij Janneke toch nooit. Kwarteleitjes kunnen jullie zeker niet leveren. Jawel hoor, u zegt maar voor hoeveel personen. Oh. En die zalm die is toch wel echt vers. Oh, we werken niet anders, hoor. Die komt morgenochtend regelrecht van de veiling. Nee, begrijp me goed. Jullie beginnen hier nog maar net. Hè? En zo'n toernooi, dat is hier een begrip, hoor. Dat vindt maar één keer in de 4 jaar plaats. Dus je begrijpt dat we heel goed voor de dag moeten komen. Nou, we beginnen met een buff bourguignon, met een vleugje truffel. Ja. Met een frisse compote. Ja, bovendien is het mijn eerste toernooi als voorzitter. Hè? Ja, we maken de zaak af met gebak, ja, en fruitsalade die komen uit het ijsfantasie. Hele land. Dus, wat zei je nou, ijsfantasie? Ja, goed, ja. Maar dan wel met pistache, hè? Ja. Goh, zeg, had ik niet gehoord dat jij schilderde? Hè? Goh, ja. Komt zo iemand nou toch in hemelsnaam in een slagerij terecht? Zeg, in welke stijl schilder jij eigenlijk? Oh, hoe heet die schilder toch ook alweer? Die met die grote lappen vlees op zijn doek. Bacon. Francis Bacon. Juist, dat is hem. Bacon. Nomen est omen, hè? Ja, ja, mijn vader zei ook al, kindje, een gymnasiale opleiding is nooit weg. Zeg, dat gaat morgen toch wel lukken, hè? Ik heb al voor hetere vuren gestaan, hoor. Voor grotere gezelschappen trouwens ook. Ja, weet u, toen ik op de kunstacademie zat, toen heb ik in de avonduren veel in de catering gewerkt. Ah. Ja, daar heb ik mijn man ontmoet. Ja. Samen bedrijfje begonnen. Ja, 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 ja. C'est la vie, hè? Ik heb ook mijn studie Frans eraan moeten geven toen mijn man hier zijn praktijk begon. Zo gaat dat. Nou ja, zo'n studie is nooit weg. Kun je in ieder geval de kaart lezen in een restaurant. Afijn, morgenmiddag om 5 uur kunt u aan tafel. Jullie openen vanmiddag, hè? Ja. Nou, dan denk ik dat ik even langskom. Oh, prima.
Hoi. Hoi. Ik zweer plechtig dat ik nooit een golfstick zal aanraken en zeker niet hier in Dronten. Ja, ik heb echt regelmatig tot 10 moeten tellen, hoor, om niet in gillen uit te barsten bij dat mens. Toch niet hardop, hè? Nee, ik heb me keurig gedragen. Dat kost me alleen een beetje moeite. Ja, schiet dan maar op. We hebben weinig tijd meer. Zeg, schat, die schilderijen. Ja. Je hebt toch wel eens een wat minder abstracte periode gehad? Ik bedoel, is het eigenlijk wel zo'n goed idee? Hoezo? Nou, slagerij is toch geen galerie? In een meubelzaak of zo kan ik me dat nog wel voorstellen. Ik ben benieuwd hoe mijn vader er tegenaan gaat kijken. Nou, en? Nou ja, je weet toch hoe die is? Die wereld van jou, die staat zo mijlenver bij hem vandaan. Ja. Ik bedoel, hij maakt al 30 jaar dezelfde leverworst en daarmee houdt voor hem de wereld op. Maar willen wij dat ook? Wij willen toch de ultieme leverworst voorbij? Oké, goed. Laat maar. En schat, en dat buffet van morgen? Ja, wat is ermee? Halen we ons niet te veel tegelijkertijd op de hals? We? Ja. Ik zou je bedoelen. We moeten scoren, joh. Nee, nee. Scoren. Schilderijen, een buffet voor de golfclub. Dronten zal weten wat Van der Velden kan. Ik bedoel, maak er niet een hele toestand van. We weten helemaal niet wat Dronten gewend is. Overdrijf nou alsjeblieft niet met het buffet, oké? Ja, wat overdrijven? Nou, die schotels hoeven toch niet ook nog een soort abstract kunstwerk te worden? Hou het nou maar figuratief, hè? Herkenbaar, dan weet je wat je eet. Ja, laat mij nou maar. Hé, hey, komen jullie? Time for take-off. Bijzonder. Werkelijk heel bijzonder. Nou, dat is jammer hoor, kind, dat je daar nou niet in doorgaat. Zijn ze eigenlijk te koop? Oh, dat is niet de bedoeling om alleen op in de slagerij. Ja, neem me niet kwalijk dat ik het zeg hoor, maar dat opzicht bij jullie op de etalage, dat kan helemaal niet. Ja, jullie weten dat natuurlijk niet, maar een boucherie, dat is eigenlijk veel meer een slagerij die rundvlees verkoopt. En ja, dat doen jullie niet, het is veel meer een charcuterie, hè, met fijne vleeswaren en zo, en ja, of traiterie. Of dat nog wel zo Frans is, nou ja, daar heb ik zo mijn twijfels over. Maar ja, geen kip in Dronten die dat doorheeft. Ja, nou, heel goed, mevrouw De Wint, die zullen we opzoeken. Zeg, jouw vrouwtje, ons schilderesje, heeft toch niet te veel beloofd voor morgen, hè? Want een boucherie of een traiterie of een charcuterie zal met verder allemaal worst zijn. Moet je mij dat toch horen, worst. Maar als dat morgen niet perfect voor elkaar komt, zo groot is Dronten nou ook weer niet. Dit vrouwtje staat haar mannetje, hoor. Alles is toch keurig doorgesproken, tot met de wijnen toe? Heeft u commentaar? Graag. Maar dan wel morgen, na afloop. Misschien kunt u aan meneer een stuk vlees aanreiken. Dat is voor de foto misschien wel interessant. Ja. Je gaat het toch niet meteen weer allemaal naar de kloten helpen, hè? Ja, god, ik hoef me toch niet alles te laten zeggen door zo'n golftrut. Ja, prima, prima. Blijft u even. Nog even, misschien kunt u het ietsje... Ja, prima. Prima, dank u wel. Harmjan, gefeliciteerd. Bedankt. Ja, lekker. Fantastisch. Ja, lekker. Ja, ideetje van Janneke. Ze is de laatste maanden in een heel andere stijl gaan werken. Ja, wat zal ik ervan zeggen? Schilderijen in een slagerij. Ik zou er nooit op gekomen zijn. Ja, ik had er zelf eerst ook wat moeite mee. Ik mag ook graag zien wat het voorstelt. Nou, ik vind het wel apart. Huh? Ja, het flirt de zaak echt op. Ja, het is heel gek. Hoe langer je er tegenaan kijkt, hoe meer je er eigenlijk in gaat zien. Ja, vindt u het niet prachtig? Ah, u bent zeker de ouders van deze jonge ondernemers. Ja, Van der Velden. Ja, fijn toch, hè, dat er nog van die enthousiaste jonge mensen zijn.
Zijn wij niet allemaal zo begonnen? Hm? Oh, als ik toch aan mijn eerste lelijke eentje denk. Ja, mijn zoon is nog begonnen met bestellingen rondrijden met zo'n oude mandfiets. Ja, en ik was de eerste in het dorp met een brommer. Ja, nou, het is prachtig hoor, allemaal. En als ze het morgen nou ook zo mooi voor elkaar hebben? Hm? Ja, ja, ze maken namelijk morgen het buffet bij ons op de golfclub. Mijn zoon en schoondochter gaan echt niet over één nacht ijs. Dat is morgen piekfijn in orde. Je mag ze worst. Ja. Nee, dankjewel. Hou die in de gaten. Leuk hoor, kind, die schilderijen. Moet je laten hangen. Ja, vindt u het echt leuk? Ah, tuurlijk. Alle begin is moeilijk. Zo was het bij ons ook. Veel meer mensen dan we gedacht hadden, vond je niet? Ja. Ja, weet je, die man van de inkoopcombinatie, hè? Die vond dat we voor Dronten precies de goede toon getroffen hadden. Ja, hij zei dat tretterie volgens hem heel goed ging lopen, omdat er zoveel tweeverdieners zijn hier. Oh ja? Ja. Maar dat mens van die golfclub, dat begint me wel om mijn zenuwen te werken, hoor. Ja, dat zeg ik, ja. Ja, ik heb vaak genoeg tot 10 geteld. Hier ligt onze toekomst, schat. Ik weet het echt zeker. Weet je wat we doen? Met de feestdagen gaan we met fraai opgemaakte schotels adverteren. Dat gaat lopen, joh. Dat voel ik. Hey, ik ben zo blij dat we de knoop hebben doorgehakt. Hè, dat we iets voor onszelf zijn begonnen. Mm-hmm. Ja, jij was er ook echt aan toe. Goedemorgen allemaal. En wat vindt u van onze nieuwe zaak? Ja? Vergeet jij het plakje worst voor deze meneer hier niet? Hé, hey, kan even jullie straks komen helpen? Ik heb het hier echt razend druk. Ik kan er niet alleen aan. Ja, nou, Janneke is even druk met het buffet. Nou ja, ik zal je zo meteen wel komen helpen. Ja, goed. Ik ga eerst even wat gehakt draaien, want dan ben je zo nog eens. Huh? Ja, anders nog iets? Kun je niet uitkijken? Je ziet toch dat ik bezig ben? Ja, en ik dan? Rund. Ei. Heel Dronten staat te springen om die schouderkapnades voor jou. Ze vliegen de deur uit. Had je ze maar niet in de aanbieding moeten doen. En kan er even iemand komen helpen, want het is echt gek werk. Nee, zeg. Dat vrouwtje van je, dat kan niet hoor. Dat heeft geen tijd. Ze moet straks naar de golfholes. Dus ga jij naar de behoeftige huisvrouwtjes in de winkel. Het oog wil ook wat. Hé, die tartaar die heb ik straks echt nodig hoor. Oh ja, nou, die maken we het laatst, want die moet absoluut vers zijn. Straks staat er in de krant Salmonella bacterie grote winnaar golftoernooi. Weer een gewonde. Kijk nou toch uit. Niks gebeurt toch?